De wolf. Krachtig, onbevreesd en echt ontzettend cool. Is er een dier dat cooler is dan de wolf? Ja, ieder dier. Lekker gehuild, Oen. Wat is er nou? Moet je luiertje misschien verschoond worden? Gast, wat heb je? Heel simpel. Wolven zijn de voorouders van de schattige hond. En hond is kennelijk jaloers. Even goeie vrienden. Veel dapperder dan een gewone hond. De wolf is het meest meedogenloze wapen der natuur. Hier overmeestert hij het watje der natuur. Het hert. Wauw, zoiets heb ik een hond werkelijk nog nooit zien doen. Even goeie vrienden. Je weet toch wel dat die wolven maar gewoon acteurs zijn? Oh, het betekent niks dat wolven rank en gevaarlijk zijn en jij meer lijkt op een teddybeer. Even goede vrienden. Steeds als jullie even goede vrienden zeggen, haat ik jullie meer. Wow. Weet je, ik heb dus iets dat wolven niet hebben. Klasse. Oh, ja, ja, zo gaat ie goed. Gelukkig heb ik geen klasse. Even goede vrienden. Jullie zijn mijn vriendschap niet waard! En hoe zit het met de band tussen een jongen en zijn hond? Zometeen. Ik ga maar achterna. Natuur. Wie zou het gevecht winnen? De goudvis of de piranha? Maar dit wil ik eerst even zien. Ik ben dus een teddybeer, hè? Ik ben met gemak ook krachtig en cool. Smeer hem, vogel. Dit is mijn terrein. Als je echt zo cool was, had je wel door dat een metalen siervogeltje is. Even goede vrienden. Ja, tuurlijk. Alsof ik dat niet zag. Wow, echte straathonden. Nee, ik ben niet langer een schattenpatattig bangig uitgevallen schoothondje. Nee. Nee, er mist nog iets. Aha, dat is al beter. Ja, ren maar weg. Dat verbaast me niks. Hé, wacht even.